alles dat ik woe en dat ik dein nog bel je zoe. Ik vond het heel erg, het liep als een dream. Het wie heel erg apart. Ik zie die, ik kwam op het podium en dan zie ik de jury zitten. Maar die jurytafel is zo wit en die ondergrond is ik zo wit, dus dat licht dat kind heel mooi. Dus ik dacht van, ben ze nou echt of ben het nou hologram of zo? Ben ze echt? En toen mocht ik mijn versjes jongen en toen kreeg ik zulk mooi commentaar van Eds en Chantal en Mark-Marie en van Dan Carity. Dat is zo mooi. En vooral dat Edson zei, laat nooit iemand zeggen dat het niet klopt. Want jij klopt 100%. Dat vond ik de mooiste zin die ik ooit in mijn hele leven heb gehad. Echt. Diezelfde Edson drukte na de auditie van Rowan op de gouden knop. Werd toch er voetendadelijks die in de hele finale kwam. Dus je staat en denkt van, in één keer die luchten die beginnen goud te flikkeren en ik je confetti en het publiek dat helemaal uitzien daar en ik denk van, doe ik dit? Dat is zo apart. Maar zijn boodschap dat elke in hemzelf wezen mij, had er een soort mensen rekken. Ja, op dit moment komt er een heel soort op me squallen die graag willen dat ik bij hun op squallen kom, bij P.S. Vreed bijvoorbeeld. Ik de harmonie die me dan vreegt om dan in een nijprogramma te komen jongen. Dat vind ik zelf wel een mooie ding. En interviews die ik mij doen, dan denk ik van, waar komt dit al je bij? En dan ben ik daar zo dankbaar voor. Online krijg ik een heel soort berichten en ik mensen die echt hun persoonlijke verhaal om me kwijt willen. Ja, en dat vind ik dan heel erg mooi. Ik vind het heel mooi en ik lees ik al jaar. En net op alles kan ik reageren natuurlijk jammer genoeg. Maar als ik de tijd te verhaag en wat ik wil echt de tijd nemen om die mensen hun berichten te lezen, want hun stellen hun iepen, denk ik van wat ik mijn respect mij omgaan.